De sluizen bij Lauwers eigen worden aanpakt. Zo'n 2014 binnen er meerdere bedrijven dwaande om de spuikokers te vervangen. De spuikokers wienen om vervanging daar en elk jaar wordt er in je spuikoker opknapt of vernaaid. Geleiding van de hefdeuren, die worden allemaal vernieuwd. Er zit allemaal roest op, allemaal slijtage. De deuren, er zit veel te veel speling in. En we hebben 12 spuikokers. Volgend jaar gaan we met de 8e spuikkoker bezig. Dus daar hebben we nog 5 te doen. Ja, de 7e spuikkoker dus. De werkzaamheden gaan nog al wat votten in de Ierde. Dan wordt eigenlijk de spuikkoker die worden droog gezet. Dat doen wij in het voorjaar, wanneer het mag, einde stormseizoen. Dus er komen schotten in, zowel aan de Lauwersmeerzijde als aan de zeezijde. Dan wordt de spuikkoker leeggepompt. En dan maken we de spuikkoker schoon helemaal, want er zit een dikke laag oesters op de wanden. Nou, dat wordt eraf gehaald. We gaan een betonnen inspectie doen. En als er schade is, herstellen. De hefdeuren, daar kunnen we dan heel mooi bij. Ook die geleiding onder de waterlijn kunnen we dan ook mooi bij. Want dat staat er allemaal droog. En dat wordt allemaal vernieuwd. En dat is eigenlijk vanaf de bouw van dit spuikcomplex is dat de eerste keer dat we dat doen. En het is ook wel zaak dat we dat moeten doen. Naast de spuikokers worden ook de 3 spuikcomplexen aangepakt. De coating die erop zit, heeft eigenlijk einde levensduur zo'n beetje. Je ziet dat het verf afbladdert, dat er blazen zijn, kale plekken en het beton komt daardoor eigenlijk bloot te liggen. Je zit hier in een ziltiger milieu, zout, zee heb je hier, de wind is er volop. En voor behoud van het beton moet er een coating op, dat je het beton beschermt voor zoute indringing.